Hoi, wij zijn Janneke en Leonie en wij kregen vandaag de opdracht om te ontdekken hoe breed het smalste stukje van Nederland is. Dat is blijkbaar echt een dingetje, dus wij hebben fietsen gehuurd en we zijn nu net weggefietst uit Susteren. Dus we gaan het zien, toch? Ja. Nou, dat smalste stukje van Nederland, dat ligt hier in het zuiden van Susteren. En daaromheen is een route van 26 kilometer die wij dus gaan fietsen. En ondertussen kwamen wij hier bij Abdij Lilbos. En Leonie weet daar alles over. Dat is de kloosterboerderij waar het Lievar-varken wordt gehouden. Dat varken wordt heel goed verzorgd en verwend hier door de monniken in dit klooster. Ja, en helaas is het zondag vandaag, dus de monniken hebben schicht, dus kunnen niet naar binnen. En volgens mij begint het te regenen. Het zou Nederland niet zijn als je tijdens een fietstochtje af en toe nat regent tot op de sokken. Maar na een potje opdrogen in een restaurantje langs de route zetten we onze tocht voort richting de Sint-Amalberga-basiliek en haar streng bewaakte schatkamer. We staan hier bij de Amalberga-basiliek in Susteren en we gaan daar de basiliek naar binnen met meneer Scheupen. Hij weet alles over de basiliek en hij gaat ons ook de schatkamer laten zien. Kun je iets vertellen over de schatkamer? Wat de schatkamer betreft, dat is een verzameling voorwerpen dus die in vroeger tijden bewaard werden in de zogenaamde Heiligdomskamer. En de Heiligdomskamer, dat was een ruimte in de Zuidertoren. En daarin werden dus de relieken bewaard, er werden dus de sieraden bewaard, er werden de archieven bewaard. Ik had gehoord dat het een basiliek is en geen kerk. Wat is het verschil daartussen of waarom is het een basiliek? Ja, een basiliek, het begrip basiliek wordt in voor twee dingen gebruikt. Enerzijds is het, wat jij bedoelt, dat is basiliek in de term van een eretitel. Nou, we lopen nu de schatkamer in. Ja. Het is hier zo mooi dat ik niet hardop durf te praten. Nou, we hebben vandaag ontdekt hoe breed het smalste stukje van Nederland is, namelijk 4,8 kilometer. En dat hebben we gedaan tijdens een hele mooie fietstocht, waarbij we varkens en kerken en schatkamers hebben gezien. En nu zijn we zomaar aanbeland bij het meest westelijke punt. Het smalste stukje van Nederland ligt heel dicht bij België en bij Duitsland. En dit is dan ook het meest westelijke punt van Duitsland. En wil je nou alles weten over dit gebied, lees dan onze blog en die vind je natuurlijk hier. Doei! Doei!